Het gaat striem in met de graaidevogels in Friesland. Dat blijken uit de laatste cijfers van het boom van Frieske Vogelwachten. Het al liepen is in vergelijking met vlieden maar een kwart waarom. Maar de skriers is het minst stelt. Er binnen een vijfde minder van als vlieden. De delgong het verschillende oorzaken. Wat meest niet nice is de predatie. Het waar speelt vanzelf ook een rol, maar wat ik een hele belangrijke rol speelt, is er wel plak voor graaidevogels, is er genoeg plak voor graaidevogels in Friesland. Nou, en dat is een van de conclusies die wij zoeken, dat het antwoord daarop nee is. Op de jaarlijkse Nijswaardig daar op de BFW alle boeren in Friesland op om de graaidevogels te meten te komen. De boeren zullen allereerst oerstappen maken op het zogenaamde ranenbeheer. Ranenbeheer is dat boeren stroken langs de ranen van het land steen laten. Daar net meer kunstbezoek te brengen, dat net meer te jaren. En zorgen dat het eigenlijk een ranen met ouderwets land wordt in de plaats. En dan kan je heel modern morkje, heel intensief morkje. Ik een intensieve boer, het ranen om zijn land en kan wat doen voor de graaidevogels. De provincie Friesland wordt vregen om ranenbeheer te stimuleren en mogelijk de boeren te compenseren die de walskanten van de sletten groeien litten. De graaidevogels zullen er wies maar wezen, zo zei het boer Hessel Meinertsma van Wiens. Het voordeel van ranenbeheer is dat er pieken in vluchten kunnen. Dus als er gevaar dreigt van predators, dan kunnen ze daarin vluchten. En in de ranen aan de buitenkant zijn er sleet aan staan bloempjes en daar kunnen ze misschien wat meer mechjes krijgen. Meinersma houdt al 8 jaar op zijn bedrijf rekken bij de graaidevogels en dat helpt. Op zijn land binnen nog liepen en skriezen, maar op de meeste plekken in de provincie in de vogels staan dramatisch. De tijd is nou om in te grijpen. Het is net meer 4 voor 12, zeggen ze dan. Het is lang 12 voor de west. We moeten nou maatregelen nemen. De tijd van praten moet voorbij wezen, moet gewoon zorgen dat er meer dingen wordt voor de graaidevogel. Ja, en de boeren doen op dit stuit te min. Tal van boeren doen op dit stuit te min.